Oh, we houden het even in het Frans. We gaan even een cover doen. En van iemand... Johnny Hallyday. Ja, dat is het echte. Kijk hoor. Kennen jullie het liedje Que je t'aime? Ja. Ja, nou, dan mag je mee zingen. Nee. Ja, wij luisteren graag. Vooral jij. Bepaalde Franse. Ik heb hem ooit live gezien. Met de schoolreis naar Parijs. Ja, ik was 16. Je wist even niet wie dat was. Nee. Ja. Erg. Quand tes cheveux s'étalent comme un soleil d'été et que ton oreiller ressemble un champ de blé, quand l'ombre et la lumière dessinent sur ton corps des montagnes, des forêts, des îles au trésor. Thank you.